belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Naar aanleiding van een kort geding dat was aangespannen door 10 illegale Venezolanen die vast waren gezet in de gevangenis, heeft de rechter bepaald dat Curaçao onrechtmatig handelt voor wat betreft de opsluiting van illegalen. Zij zouden onder een zwaarder regime vallen dan de normale gevangenen. Minister van Justitie Shelton Hato heeft laten weten dat de overheid in beroep gaat tegen deze uitspraak. Volgens hem voldoet Curaçao aan alle geldende wetten en is er dus geen sprake van onrechtmatig handelen door Curaçao voor wat betreft de opsluiting van ongedocumenteerden. Juni was een uitstekende maand voor het toerisme op Curaçao. Er kwamen 37.000 toeristen op het eiland en daarmee werd het vorige record van juni in 2019 overtroffen met meer dan 3.500 mensen. Het aantal Amerikaanse toeristen was erg hoog. Er kwamen bijna 10.000 Amerikanen naar Curaçao. Volgens het Curaçaose toerismebureau zijn dit uitstekende cijfers. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800 035 de jaluna para jabierne voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nang of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar mesora, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. De Belastingdienst op Curaçao is bezig met het innen van achterstallige autobelastingen. Wie in het verleden geen belasting heeft betaald, moet dat alsnog doen. Maar de dienst zegt nu dat er fouten zijn gemaakt bij de aanslagen motorrijtuigenbelasting 2018 en 2019. Aanslagen zijn ten onrechte opgelegd of te hoog ingeschat. De oorzaak van de fout is inmiddels bekend. Deze week gaan de nieuwe, correcte aanslagen de deur uit. Onlangs werd bekend dat ambtenaren en docenten op Curaçao een bonus krijgen, een zogenaamde gratificatie van 1750 gulden. Nu maakt de minister van Financiën, Javier Silvania, bekend dat de ambtenaren en docenten wel belasting moeten betalen over deze bonus. Er wordt een voorheffing toegepast als dat nodig is voor wat betreft het salaris van de ambtenaren. In concreto betekent het dat mensen die veel verdienen uiteindelijk minder van hun bonus mogen overhouden. De Curaçaose student Gijs Mantel heeft een prijs gekregen voor zijn profielwerkstuk Restaurant Gouverneur de Rouville. Hierin gaat hij in op de factoren die de concurrentiepositie van het restaurant op de lokale markt kunnen verbeteren. De Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten was onder de indruk van het werkstuk. Daarom heeft Gijs Mantel de Research Award gekregen van de Centrale Bank. Dit houdt in dat Gijs Mantel een award heeft gekregen en een geldprijs van 2.500 gulden. Op dit moment verschillen Nederland en Aruba van mening over de intentie van de Arubaanse regering om 5% terug te betalen aan ambtenaren. Omdat er nog steeds geen duidelijkheid over dit plan is, gaat minister-president Evelien Wever-Kroes naar Nederland en zal deze week hierover een overleg voeren met staatssecretaris Alexandra van Huffelen. Die ziet de terugbetaling van 5% niet zitten, maar Wever-Kroes zegt dat ze goede argumenten heeft. Sporters werden gisteren op Curaçao warm onthaald. Het ging om de honkballers van de Junior League die in Amerika kampioen zijn geworden en een warm onthaal kregen. Maar ook de ruiters uit Curaçao die meededen aan het concours van de Paso Fino in Colombia en daar een goede prestatie hebben neergezet. Minister van Onderwijs, Cultuur, Sport en Wetenschap, Citré van Heijdorn, is blij met de prestaties van de sporters. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.